Hey, so van deze video wil ik je een paar recepten wijzen, een paar andere dingen wijzen wat ik gisteren en vandaag deed. Ik wil het in 1 dag aankrijgen en de post moet al niet in 1 dag nemen. So ik wil het 1 dag zien, ik krijg de nächste dag, de nächste pot. En de arbeid gedaan worden. Dat is het wichtigste, niet zo? Dat de arbeid gedaan worden is. En ik wil je wijzen waar ik zopzel maak, Wiendruven zopzel. En het is zo donker purple net. En dit wordt nog dik worden, het is met jello. So watch the video en dan wil je het zijn met het zopzel. En te laatst wat je nog wezen wil, dat is een shine blueberry eetbeer shake maken duid. So watch the eng, dan wordt het recept erin verhandelen. Or je wordt maar watchen, maar dat heeft niet graag instructies. Watch het recept en dan proef. En dan dat je het trash dan is het gleichen. Dat is like dat is je gleichen. So veel van alles man als is je het gleichen. So, but yeah, enjoy. Van die Wiendruven opklaring, tom zopzel maken. Ik dacht maar ik gleich niet zo'n Wiendruven zopzel is dit. Dat feit jou wie hier hand in duiden. En aan zijn nieuwe schmial. Zo'n fijne kerkjes tot weer. Kein plus naar ons en zei, kon ik die samen, wie zitten die in de Wiendruven zijn eruit. Ik wil even al eier proeven, maar dan heb ons baby voor 41 weg. En dan hoort ik wat tijd. En zo zei ik komt. En mir mich some Wiendruven zopzel. En eerst dacht ik zo, weinig, mijn man en mijn kinderen waren niet zo gleich. Maar ik legde nog veel dollar als mijn man en mijn kinderen. So, nu dit jaar niet ik kom ook some eieren van Luther, so ich bin beter fallen dort. Und im alles muss mir dann schon plagen. Und dat ik mir aufwaschen en anfrieren. Plus einfach in Ziploc bags en dan de zijn tote merken lussen. En dan mir die anfrieren en dan Luther dan met de ruit en dan mir ik mir Salz van zopzel. So, nu wil ik van de ook zopzel merken. Ik ga hier on schoof. En ik word nog een schoof mee. Also deze stieren zijn nog lang niet ladig, zoals je hier zien kan. Die zijn nog some sind kleiner, aber sind Städten, die sind all Ripa, Rosie, was hier kommen wird hier. Na, wo wir endlich mal wissen. Es ist hier all erwähnt. Die sind ein bisschen mank, einer muss sich ein bisschen Pflanzer spielen in den Seen, aber einer fängt der. Die sind noch einmal ein Schaufer, wenn ich mal sagen, wo es die Stange direkt hast ich losknipsen kann. En dan verhärten zich nog mal een andere stang bij. En we dan nog een andere ook nog losknipsen. Zo, en dan word ik hier nog maar op zetten. En dan word ik hier op wijzen wat ik eruit maken doe. Zum zopzel maken. Nu heb ik een fijne komfel geplakken. Charlie deed dus speel. Maar ik dacht, ik wil je nog een beetje mijn pietchen wijzen. Hij zat nog niet ganz right. En in de boom zitten een beetje treurig. Maar ik check je maar wat val der is. En even nog niet ons fan de klier haben, wat die sagen. Aber die schmecken dann all so fan. Like, die sind nicht so zout, aber die schmecken al fan anscheinend hem eten. Nu weet ik schon een beetje van mijn Wiendruven wiedergekommen. Ik zag mijn plant, die had al zijn kleine plantjes, die fehlt nog al los te nemen, because ze schaden op het zijden waren te nieuwe planten. En ik schau van mijn andere planten, die fehlt al zo nodig wat met te doen. So, dat ik schmal, je was het aan mijn, ik had een paar andere planten wat ik al had. En dit weer van zijn kleine wat er van dat losgevallen weer. Het eerste ik had gezegd, de andere wat ik looten voor. En moet zijn is mir wat eetbeerzoetig afkomen. En deze veel ook al te zaten, maar deze lijkt ik van jou niet. Ik doe wat je al niet te komen. Opa, so ik haal al dit. And I mean, it's really kerkvloer, but there we go. En ook deze onbeet, die viel er nog nodig een beetje op te fraschen. So, nu ga ik dat moeten doen. Dat nog zoals we die een ding omvangen, die worden zoveel afgelenkt. Or dan zijn zit niks. Ik dat actually während ik me dat beval, ik kan dat verschaffen, direct abwaschen. So, ik kan nog niet ganz abgewaschen. Dit is handelijk, ik schon ganz abwaschen in mijn oven reinmaken. En dan dacht ik zo, ik zopzel maken. So,
Mal sehen, wie wieder kommen. Vielleicht will ich mir ein zopzel machen mehr oder vielleicht von der. Hoffentlich von der, aber wenn ich dann das morgen. Nu wenigstens sagt die Wiendruven Band, dass ich noch drauf komplett. So, yeah. So, nu habe ich meine Planten. Hier hat meine kleine Mehlenpau, wie ich hier ein bisschen aufgeklippt habe, weil sie wieder sehr leicht ist, wieder sehr lang. Das ist noch nicht fern, aber muss sein, dass sie sich bald besser lohnen. Und das und dabei werden an den Köffels, da ich nennen, und dazu sind kleine, so eine Kacke, wenn ich will, meistens zu wissen. Und das ist die große Plant, da ich ein bisschen mal hier einfach nennen, ein Gewässer hat, da ein bisschen schmacker sitzt. Und ich habe wenigstens dort abgeräumt, was ich meist gemerkt habe, und flüssig gefärbt, wo ich die Arbeit getan habe. Aber meine Zopselheiten haben wir nicht. So, das habe ich mir jetzt bis Tag gelassen. Und dort eine wird an eine Kant, dort was du so eine sieht. Von der eine Stück, wo ich sehe, wie ein Teil von der Weiche geklettert hat. Und even das kleine Stückchen, kick mal. Oh, die kann wel al afgeven. Kick mal, die kriegt du so all wieder Wursels. Und jetzt hat der euch geschwind hier vornehmen. En daar is even op één apfel en dan vang ik aan te wassen. Maar ik word nu goed, want du ist dort ein Glas schief gehauen, das soll man nicht wassen. Und du heute noch eins, so ich habe mir zwei wieder gesagt. Und das hat wieder ein kleiner Fach, ja Tab, was du gut ein bisschen gerade wie aus das. Du warst dort unbedingt ben, ich habe dort hier gesagt. Und hier wird noch ein von einer Kacke. En dat is toen met z'n je kom bij koop, er waren werkelijk voet. Maar je you know what, loot dat dus de stad, hoffentlich waren werkelijk voet. En dan ga ik naar mijn andere steden. Of course, met mijn dash fan rein, rijd ik op voets onkas opzaten. Het zal even een beetje loot geworden. Maar deze plant, daar hoor ik al. En daar hoor ik eerst een beetje aangekammerd. En van deze, daar weer een beetje zeer huwen. En weer met zijn huwen, maar die hoort aan de zijden hoort die wortels. Nu moet zijn dat we voor een wieder wassen. Wie mij zit de smaak, die braucht nicht viel sich angekammert. En dan moet er nicht te veel wasseren, nicht te weinig, aber nicht te veel. En dessen hoor ik hier, deze dat zijn like, wat zijn ze, de elefantenoren of zo wat. En die doen oxygen om ja. Die doen schwinschel afnemen en oxygen om ja. En meine kleine Girl hat sich noch ein paar Schobeln gesagt. Du ein und dann ein, was hier unten, was sie sich hat gesagt. Und den habe ich einfach ein bisschen mal jeden ab. Den hat wir bei Mom für Mutterstag gekriegt. Und die Blissels hat nicht alle ausgebleicht. So, die schneide ich bis offen, da ich hier unten habe. Dort kann Composting, dort könnt ihr eat worden, ihr dort könnt für Brücken oder wo man sein. Aber ja. Und den een zit ik ons fan, bloos, mag ik wagen, maar die waren ook bloemtje. Nu heb ik daar nog oven rein gemerkt, während ik diesen kleinen Chamakwa am Arm hüllen deuten uit ewa, sei die was gleich mal so sehr schlau. Yes, seit Bild was die ein Jahr, die ist nicht al in die Wasser gegangen, der hat nicht al meist 3 Monate al gehen können, von dem Meeresstoppen einnehmen deut, aber er war noch nicht verfallen gehen. Kaum mir mal die Spuss, weil sich sein Taxi nicht verlieren soll. Ik zie zien verder terug had je taxi voor. Right? Aber nu had ik mijn oven rein, mijn dochter rein gemerkt en de oude bloemrietje dreigt de meeste, daar is nog een beetje, aber dat is niet zo treurig, dat hadden we alles. Mijn Lothar rein gebracht zo. Moet zijn we nou wat frische bloemen holen. Vielleicht fragt mijn man es wel niet voor een wakken, en hij is thuis als we hier gaan. Ja, met je onkas afgaan. So, das hab's an, und dann wird mein Mann Hus kommen so. Dann wird die Wiendruven Lothar. Ich habe noch mal kurz gesagt, mein Mann wird in Hus kommen. Und dann sage ich, dass er kommt. Dann habe ich kurz aufgekehrt, aber dann sage ich, dass er kommt. Die kommt da. Und dann haben wir mich weil ich Lothar heute nicht tschüss so. Charlie Daddy gehen. Aber der macht viel seine Daddy Cake. Und das wird, was ich heute schon gemerkt habe, diezmillo de puerco Fleisch und ich habe ein mit some Zwiebeln und Chilis, aber ich lege da nicht käven so. Heute geht groove, der man gedun. Und das ist unkas. So gestern Weg war ich der Tee kommen, kriegst du gedacht, dass ich dann noch nicht bin nach der kommen. Und so, nu ist der nächste Tag und nu da habe ich hier meine Wiendruven.
I mean, ik kom ik ben hoe doe ik de art en doen. En ik kom eruit om de rennen doen aan. So ik dat schwind doen en dan word ik dat in groepen aan. En doe water en een beetje, niet veel, maar een beetje water en dan de omvang te keren. So, ja. Dan heb ik mijn groepen vol Wiendruven, doe weer nog meer. Wat lijkt meest van groepen vol geven, maar ik word eerst maar bad processing, om dat het juice geeft. En om de keren best water op doen. Ik deed iets maar aan zo'n schmel zeggen meer, en ik doe het raar doen. So, hoop me denken dat we bad schwarm doen. Best immer unja water meer, en dat die alle immer water zijn. Dat het niet aan warm onbranden heeft. Als je een dik warm je groepen. Ich werde es so schaffen, dick, warum die Gruppe ist aber viel besser, aber ja, there. Und der Ofen abdown in Kern. Und an den Überschmieren wird gestern so direkt was mit dem Baden, so die haben Schnettchen mit gefällt, und wir sitzen Jalentien, und dann ein Chocolate angedrückt, und Maria Cookies gleich sind das, und dann verschiedenste Wege alle Hohen. So, sie bringt mir noch mal alle Hohen Seite, und also ich kann ja gleich noch sehr, wenn die das. Der hat mir alle Hunden scheinen, was er sich in der Zeit nimmt, der zum Baden. Und wo einer gleich so viel Zeit zu haben, so der hat mir mucho Geschmack gebackt. Wiendruven und Stoutje gekert, der Suppe, dort ist dann all Fan, alle Taub gekert. Ich habe bloß mir ein bisschen Mess gemerkt, ich habe den ab hier gelassen, so nicht direkt den Blech schreiben, du noch ein bisschen länger wiederkehren lassen. En nu wil ik de afzien, al de juice eruit krijgen. Ik wil je voets wijzen wat ik dat doe. So wat ik nu wil doen, ik wil deze zupje nu daar een 7 dagen uit. En dat is echt de zup eruit krijgen. En ik kan niet een groot wat juice. Oei, Charlie boy, is to me. Garbage, we didn't even see no peanuts. Peanuts can't reach the end. Während dit uit keren. So. En ik dacht, wenn ik weet dat ik ga nog meer juices plus deze. En dacht ik zo, ik wil nu wordt het nog met dat dark praat. Maar eerst maar eenmaal. Dit gaan aanjuiten, dan weet ik al dat juice en maar alle plus gaan aanjuiten. En dan de eruit nemen. Nu wordt het nog eenmaal met een kerken. En dan kan ik dan zoveel allemaal doornemen als ik wil. Dan ga ik het weer verarbeiten en dan kan ik me dus tot bezig aan. Het spratst een beetje, maar het gaat nog alle af te wassen. Alle rente meer. Zupje alle met alle roft juiten. De nächste herd ook niet zoveel daarvan. En dan blijft dit. Mijn tante staat is am Achsenstad zo. En blies. Die hadden niet blenders of juicers of irgendwas. Die hadden plumen zopzel en alle hadden zopzel. En deze steden aan dat zich de dag arbeiden dat ze fijn het laten zopzel hadden. En het hoeft zeer fijn. Dat duurt eens een beetje langer, maar het hoeft goed. En dan moet je aan moet denken houden, want je hebt zo'n man, schwinnen in blender brood naar dit of dat of jant. Het hoeft je zeer fijn en dan heeft het leven al zeer fijn, kan deze wordt niet nog alle. Maar eerst aan elkaar ze de blenders en al dat gehoord hebben die dat toch ook wel irgendwo volbracht. En dan kon in dat en op, want in de ik kon alles zo en zo perfect te hebben. Wie weet gaat ze schof nog zeer goed.
En nu ga ik deze meeste dreigjes te wel. Waar de andere al napjuiten. Ook. En dan. Dann darf einer nicht die Steine durchpülen, nicht nichts so irgendwo, dann hat einer feine gelotet zopzel. Nou, wat is er wel hier te zien? En 2 keilen erop, maar ik kan de heine er nog gaan. Dat zijn nog niks, ik denk, ik kan nog alle ruimte er heine gaan. Zo heine is waarom ik zeg, gleich heine te gaan. De laatste kwam ja niet zoveel juice uit, maar dat was mijn fijnheid de zopzel geven te während den Sommer und Winter und alles. Ja, met zuurdeeg brood dan zopzel in butter oder zopzel in peanut butter. Schmeckt bloß vertraglich so schön. Waarvan zopzel als bin een junhuis dat dalt het leegende. Ja. Wat doen ze bij jun te dalt te doen? Bij ons is het allemaal een beetje dalt te, wat ze nu kijken doen eetbaren zopzel. Maar ik voor mij, ik ga dit bij zoveel dollar omvang te gleichen als aundret zopzel. So, ik gleich eetbaren zopzel ook zo. En een tijd wat ik zo verhaal wil eetbaren en mango's zopzel meer. Nou, dan werd ze op een half eetbaren en half mango's. Kan je zich in de stoel fijn en die vloer al chuiten durf en niet rein meer en niet niks en zo wat. En ik dan een tijd weer niet kwam zum aundret zopzel meer. Het stoelje kocht de zopzel gleich en dan kan je dus einfach niet zo. Ja, ik had een stuk vlees had weer eenmaal. Eetbaren zopzel stoelje kocht het ook pineapple zopzel. Eetbaren zopzel brukten ze met de tijd nog uit. Maar de pineapple zopzel weer het laatste draadler wordt van het glas. Dat ik bus ruiken dat weer de brukten het plus kwart. Die wil niet kwart. Schmeckt het bloos niet schoon genoeg. En dit wordt nu doorheen gaan. Nou, wat ik fresh in omvang. Nou, wat je nog eens maar gespat doorzien. Zo, wat ik nu wil doen, nu had ik de andere groep mokkel nog gekijkt. En ik had alles opgeband, wat ik van dort gegeven hoe ik dit waarom geplatten had, van de ene grote kampval. En ik had hier zo jello, ik heb hier doosjes in dit. En dan had ik nog suiker, ik had hier nog mayo. Dat is niet geen van de soort suiker is. Zolang als dat ook voor mij billig is dan suiker. So, ik wil bloos nemen en ik wil meest krijg zoveel suiker als nou, wiendruvenjuice, wenn de wiendruven zijn een beetje zout. En opa, dat jello is zout. So dat weer dus van sal bij boven even. So, dat is even weer wat proberen een beetje te houden. En dan so 2. Weil wir abstuhlen, kann ich besser schaffen im Stuhl. 3. And then can I call it? Eins. Zwei. In de draden. Dit lijkt wat ik nu op lessen stit lopen. En dan doe ik op binnen 2 liter, word ik eens een dingetje jello. Dan doen we
Een dings, je geeft 1 liter jello, want ik einfach jello merken dat. En ik wil aber nicht jello merken, ik wil zopzel merken. So, ik wil bloß immer op 2 liter een dingsje. So, ik wil een hoofd waar ik te deze groepen breng. Aber nu word ik mal dit stukje keren, bij het zuckerfan verderft is. En dan wordt het jello doormankeren, dat op leeg keren houden. En dan het in de gläser inschauen, wat je meestal zunächst stopwezen. So nu is dit zopzel, of deze zup, die is nu, dat suikers alle verderft. Het is nu al fijn warm. Ik word het nu hooggeschreven, nog een stukje. Er nog hooggeschreven. Spran is een beetje raar als om in groepen gaan, zo. Hooggeschreven is gewoon wie een hoofd, of zo, dan is het doing fijn. Dat vier. En, nog een klein stukje is dit. In dit pot leg ik allemaal met een dus schimmschloner. Of weet niet wat je dat nou aan doen, maar ja, dat is met deze fan. Om te mixen, zeg maar, alles niet op een bar op je bakt als er zo wordt, zo. Ja. En je wordt vielleicht interessant, dat ik dat hier mogelijk te handelen, maar ik ga ik leg mijn kleinste pan. Dat is een ganz kleine, zo'n gussene pan. Ik had een setje gekauft, dat is de kleinste. Dat is met, en dan wil ik een eiben broeden, maar dat is met een zo'n kleinetje. En dan zit leicht met brand, de vingers irgendwo. Zeg er dan allemaal een lepel spoonrest brood. En ik doe allemaal dat je de sluis stop kon nanzaten en dan was uitwaschen en dan er waren gaan en dan haak ik mijn fijne ding door. En dus je ziet kan nu dat het hier al bubbling, of wat dat dus aan we gaan fan, so. En wenn ik het dus dicht und 3 liter had, zeg ik wel eind en dan ben hoofd. Gaan doen. Dat is maar wat ik me nog zoiets van bevangen heb. Zelfs wäre het anders gleich. I mean, ich kann alles so doen, es geht doen, aber würde ich zopzel merken, dort moet ik in de commentarios vertellen, wat je zopzel merken doen. En onze noebers, zij duiden niet het jello doen, zij duiden het dan bloß dit, wanneer ik kaarten duid voor 10 minuten sehr rieren en dan doorstoen en dat op hoog kaarten houden. Dan dat in de gläser inschauen. En dan het ganz aufschalen lassen, dan dat uitschrijven en dan het im deep freeze nemen. Dat is de zij zich dat dan ganz einfrieren. Aber ich kann nicht noch Rum in meine Fridge und ich kann nicht in Deep Freeze, so ich tue dann so steht und dann habe ich mir das einmal fein rein. Und ich will mir das nicht klitrig kriegen, so mache ich das ein bisschen hier. Nu wordt de fles ganz ableeg. Waar ik er in mijn gläser al aan geschabt heb. Ik leg me er allemaal leeg te houden. Dan weet ik dat blijft goed genoeg om zich de gläser warm van te zuigen. En ik wil van het zopzel gekregen hebben. Dat we dat niet wat oud worden en zijn starten. Ik de arbeid, deze ganze arbeid voor nul niet gedaan heb. Dit is even nog lang niet alles van de zup wat ik hoor. Maar danach. En dan wil ik dat ik wel in de arbeid alle finish ongedaan heb. Wel natuurlijk even deze beetje even, zo. Dan ga ik nog maar eenmaal hastig een aanvoeten met mijn haar. En gewöhnlich leg ik de talen in hoofdliter gläser nemen, maar ik heb er nog veel hoofdliter gläser met op een kousen zopzel gemerkt. En ik wil me nog eens maar een tijd meer kijken. Ik had er mijn dol hoofdliter gläser nu had ik niet meer zoveel, ik had dol verbuurd. En nu moet ik me eens maar kijken.
Så nu det glittergläser dan. Det schafft ab. I mean, det var nog positiv nog inte gebruikt. Was, wenn ich ein Literglas essen, einer wird auf das letzte essen, einer das Zopzel will richten, dann ist es auch ein bisschen trüblich. Und dann ein seine Finger schlechter anschmieren. Und das gleich ich euch. Dann wird das anlegen. Ich habe meine Gläserchen alle reingemacht. Ich habe das hier auch schwindest, das kann da meine Läden und alles. So dass das dann busig beschatten wird. Das letzte Basket auf beschackt busig. Das erste dort wird so lang, Tiefbrücken sind lang. Aber das hat sich so verschlüren. Einzig dort fährt sich verkannt, man, das kommt ja noch nicht mal wieder. Oh, ich habe die Kehl nicht gesagt. Aber wir backen in meinen Schmacken rein, oben war voll, aber dann könnt ihr nur nach busig reinmerken. Und dann zwar vorig. Und so nur schmiale wurden laatst Wiendruven Juice eine Sorte angemerkt, ein Rezept, was sie gekriegt hat. Sie braucht mir dann noch ein Büttelchen davon. Und dort schmeckt vertraglich schön, muss sein. Vielleicht weiß ich dort noch kommen, aber wahrscheinlich nicht. So dragen sie auch sie. So während das alle Zeit, ich habe auch noch ein Peanuts geknappt und ich habe Wurst geriemt und ein Stückchen, das neueste Film mir war, England zu waschen, und da ich so ein, dann wird ja eben auch auf uns wieder du mit down. Und England deed noch eintrachtig waschen, aber ja, hat ja dann eintrachtig Arbeit, um dort wieder zu kommen. Ich habe mich gedacht, man mein Unfutter nicht kriegen. Also ein bisschen ouder, aber dat oude stof ook af te breken. Man, dit wat je moet je wensmak schaffen. Passend zijn. Daar. Stellarisch, dan wordt de voet frisch opvallen. Dus dit, wanneer het zo fijn beschatten wordt, dan een voet van een naar ander dan ik voor mij, ik was den groeten, dan groeit het niet mooi uit. Ik doe dat plus tot toch. Dan wordt het frisch opvallen en dan frisch dat even je nog alle. Dit ene groepje, dat had me nu op 5 liter glazen gegeven, vol. So, aber ja. Dus je daar zijn kan, dan had ik mijn was ook nog uiteingereend. Mir spürt sich so, ich kann aber never nicht bloß eine Arbeit anfangen. Ich da immer Sinne her. Und dann von Fuß von einem und anderen, dann kann ich mit einem Stützchen warten. Und dann lädt einer den Tag und ja, meine Fridge, die hat ich immer länger boven haben. Und, aber ja, ich weiß jetzt, was ich jetzt selber viel mehr auf die Gift habe, für Leute, ich das mal am die Tränen habe. Ja.
That's all the zopzel wat ik van 2 zijn groepen zo start vol had. In een groep had ik het alleen gekehrt, so die had het niet ganz voll gegeven. En aber dat zijn dan so mes 8 Liter zopzel, wat dat gegeven heeft. Nu heb ik die hier staan laten, bij de Teilseen zijn en de komen en draaien. Ik dacht, ik zou nog weten wat ik mir nog mal milkshakes schrijven heb. Wenn ich da geschafft habe, noch mal was ich fehlt ein Wort mit my energy kennen. Mein Mann war bald in Haus kommen ungaswell. Und viel dann ein Hand vegan als zum ungas merken. So, ich da mir dann blueberry Erdbeeren milkshake red merken. Und dort viel mir blueberries. Und ich gleich mir das Bild super. Ich habe mir dann Nachos gebildet als Flasche. Und es ist ein halbes Kilo. Und like even den basket set up David Luton and I did it my za shine so. But nicht in Dal, zum ein Fana Blender ganz voll machen. Und dann jaft die Milch für die Kinder. Dann ja. Weil mein Fuß war gut über die drin. Aber ich habe mir dann selbst gemerkt, dass Joghurt, der mir noch einen feinen Eetlepel macht, dus staat dan heeft dat fijn proteïne. En ik heb een lechera vergeten. Maar ik word dan weer uit me aan ik dit blending doe. Zodat ik dat weer in dessen kan holen, dan ik dat de nobles te be. Zo, dat een fijne eetlepel zint maak. En nu nog koolmelk. Wat de fijn vals mond is. En ik pauze dat ik dit schwind in de fridge en draai niet op de even dat op smelten. Ja, ik heb al een mooie blend en ik wil lechera. Ik weet dat het waar niet zo nu ik kom lechera te maken, zo ik heb een beetje gekocht. En ik leg me weer aan wat ik heb nu hopen wo ik niet nu kom nu te maken. So, als ik zeggen kan, soms van het, ik heb hier nog lang niet alles geweest wat ik de laatste 2 jaar gedaan heb, maar we dragen met zo. In zijn leven dan een beetje is. En dan heb ik dus al lang niet meer alles nu. So. En ik hoor dit hier nu. En hier heb ik een afwasstash gemerkt. Weer mijn switch. Niet de bulb, de switch. Nu de bulb. En dan komen we weer uitgebrand. En toen doen we die dan video's met dat ze met z'n die. So. Dat is ik weer dan dus vind. Dat video meer hier. En gewöhnlich heb ik het venster ook dan kwijt nieuw zijn. En dan een dag voor mijn man dat ook abfixen, de flash switchen en zo. En alles en like wat het waar fijn schaffen. Maar until then, I mean, dan die dat dus even een schutz genomen. There. En ik kan me veel over Mercado Libre zijn tussen kafels kopen en set van fire voor $300 peso. So, dan gelijk lang later dan ging dit nog over 1300. So ik kan me like bij over 1000 peso gespart met tussen ontiet kopen. Oh, ik leg deze kafel zo, ja, weer nog een cola drink ben meer en irgendwas wat met doel zaten en ze step dan is het niet gewoon zo leicht en dan kon deze die kan en een cup holder ben doen waar je die met hem fertig nemen. Dus van wie een corridor voor en ze staat irgendwas en dan merk je gewöhnlich ze staat op ride tipping je base. Doen we koffie drinken, heute koffie of cola koffie, wat allemaal met dan doet zien gaat. Or een aundret drink. Oeps. Ik heb like met dol iets. Veel maar als je er niet veel bij. Nog een meisje vlijt weer onder veel ziet. Oh wel. Ik doe me allemaal glazen met water en frier. Dan darf ik niet ice trays in mijn fridge gaan, weil ik zo oppassen moet dat hij ook voor een lichtstoel blijven, dat hij niet voor een mes meer aan de baan.
Das ist das, was von meiner Schwiegermama geleerd. Ich hoffe, es war fein. So, die kuffels worden bij mij allemaal gebruikt wat, gläser worden allemaal gebruikt wat is 2 kilo een dag. Dan denk ik samen met een lepel allemaal 2 kilo. Dus dat ook allemaal door. En dan is 2 gewonnen, kliet ik den garbage na. En währenddessen dan geef ik mijn kinderen nog maar in zijn gläser. Ik heb zijn popotes en dagsels, wat ik ook fijn even kan. Ah, du klikt ik nog een van mijn sapselgläser. Also, hier is al eind. En is nog eind. So, mein zopzel, wenn ich den nicht aufgemerkt habe, dann hole ich den bis einmal in die Fridge. Wenn ich gleich noch mal zopzel sage, I don't know. Wenn ich wieder vielleicht ein Büten kann holen, dann wird dann das dünner worden. Aber wenn ich einen Fan in die Fridge habe, dann ist es ein dicker zopzel oder Fan abschmieren kann. Ohne Problem. So. En dat even je van dit wat ik bis gewoon in de fridge nemen zaten en dan heb ik het fresh afhalen wanneer het is veelt. En dat bij de kleine kan je sharing en dan de andere kan je kan sharing dan hebben we allemaal nieuw. Dan veelt ook nog maar ganz veel abwurstig schwinst meer. Dan hopelijk ga je irgendwas interessant het nächste zijn in het video. En dan zien we ons in het nächste video weer. Bye!